zien. Wat is dat? Ja, oké. Is het klaar weer? Kom verder, kom verder. Hoi. Hoi. Dat is eerst een deur. Zijn we? Goed. Goed. Wil je foto's maken? Niks op te zien. Maar wie denkt dat ik op de telefoon en die zegt niks? Niet een fout papier. Ja, dat is zo hè. Hij wil al gekeken. Doei. Ja? Ja, nee. Maar dus straks om 6:30 ging de brandweer met de wagen weg. En nu net zei de op app Janine zo van, nou Guurzalen. Ik zeg, hier heb ik hem alle voor, dus daar komen ze aan. What up is die? Hey. Ik kreeg het ook what up is die? Ja. Als ze binnen zitten, is de helft van de wagen. Dat weet ik niet. Ja, dat was een zaal ook. Zelf. Ja, zeker. Je moet aansluiten. Ja, hoi. Zit je nog in stappen? Yes.
Ja, dan ga je net de woorden maken. Yes? Om het koningszilver een extra, ja, jij weet het al een beetje, een extra, want ze zei namelijk, dat gaat de juwelier nooit voor elkaar krijgen, dat zei hij ook. Toen we binnenkwamen kun je nog zo'n schildje erbij maken. Waarom komen jullie nu pas? Ja, weten ze toch niet dat ze gingen winnen. Maar het is gelukt. Dus, en ik kijk even of Monique hem heeft. En dan ga ik hem overhandigen aan de voorzitter. Jong en oud, man en vrouw, een heilzame afspiegeling van onze shutterwereld. En de zin van heet zit erin. Tim Sillekes, Esther Sillekes, Janiek Bekkers, Vivian Jansen, Huub Heijnen en Jos Rijks. En uit ervaring weet ik dat het voor Olly en voor Olly Schutterij en voor iedereen hier in Heidse
een fantastische en onvergetelijke tijd geweest. Maar ik wil jullie nog even mee terugnemen naar zaterdag 13 juli, de Kabeldag in Beekdagen. Want toen Niel bij As het bultje miste, toen was het van tevoren heel stil achter de schietboer. Maar toen dat deur droog, nam het geroezemoes toe. En alles hing af van de achteropshut van Jos Rijks. En die voelde dat natuurlijk al. En we stonden door veel mensen. Iedereen keek gespannen naar boven, nog die schietboer en dan dat ene moment. Toen ging Jos dat 62e bultje afschoot door in Beekdalen. Toen worden jij genoemd. Wat een ontlading, wat een kippenvel. En dat is in een dag voor jullie een nooit te vergeten. En mensen, heel graag een heel groot welverdiend applaus voor deze fantastische schutter van Schutterij en Ilan Heijzen. Daarom beste mensen, je moet allemaal in de weg op 64 graden komen om daar meer plaats te creëren. Ik wil wel straks morgen. Het is meer dan 8 weken geleden dat we in Doenraan op de wei stonden op een schitterende dag met heel veel zon. We moesten een hele lange zit hebben, hè, want het duurde heel erg lang. Uiteindelijk het schutterij Sint-Nicolaas uit Heithuizen de nummer gewonnen, met naar huis genomen. Vanavond de receptie. Maar nu gaat het eigenlijk pas gebeuren. Hè? Wat komt er zoal op hen af? Nou, die zijn al lang begonnen. Want de mondig, nadat ze het OLS gewonnen hadden, toen had Janine ons al gebeld, de voorzitter. En die zei van, wij komen met de Helschutterij bij elkaar. En wij gaan vanavond iedereen meenemen in de eerste stappen die we gaan zetten. En ze hadden een fantastische presentatie voorbereid. En ze was al bezig met de eerste dingen waar je mee moet beginnen. Dat is het terrein, van wat is de locatie waar het OLS kan plaatsvinden. Om te kijken van wat zijn de plekken die beschikbaar zijn of geschikt zijn met name daarvoor. En de organisatie. Mensen voor in het bestuur, mensen voor in de werkgroepen. En ook samen met de vereniging daar verder vormgeven. Zijn er dan vanuit de federatie van de OLS ook bepaalde voorwaarden verbonden aan bijvoorbeeld een terrein? Er zijn zeker voorwaarden aan verbonden, absoluut. Ja. En dan moet aan bijvoorbeeld het schootsveld, waar de schietbomen moeten op een bepaalde afstand van elkaar komen te staan. Dus er is een hele set aan voorwaarden waaraan voldaan moet worden. Ook de terreinindeling, dus de hoeveelheid grond die je nodig hebt, hangt mede samen met de voorwaarden vanuit de OLS-federatie. Er zijn er eigenlijk altijd 2 punten die heel belangrijk zijn, hè? En soms een beetje een heet hangijzer zijn. Dat zijn met name, hoe krijgen we de financiën rond? En natuurlijk het aantal vrijwilligers. Steunt de federatie door ook de organisatie in? Wij staan altijd klaar met advies, met hulp. En we zorgen ook altijd dat vorige organisatoren in contact werden gebracht met huidige organisatoren. Zodat je ook kennis en ervaring uitdeelt. En daarbij hebben we ook draaiboeken liggen. En op die manier ondersteunen we een organisator. Zouden ze in Heidse al een beetje een idee hebben wat op hen afkomt? Absoluut. Ja, zeker weten. Applaus voor deze heren. Toen moet ik zeggen, na een korte bedenktijd zag iedereen spontaan, ja, ik doe dat. Omdat ze groot zijn. Dat Sint-Nicolaas de oude Limburger naar Heidse heeft gehoord. Omdat we groot zijn, dat we dat mogen organiseren. Het is een eenmalig evenement. En ook, dat hebben we ook alle 4 gemeen, dat begeer je terug door voor de gemeenschap en voor de schutterij. Dat worden we ons met z'n velen gezamenlijk bedrijf met elkaar gezegd hebben, we gaan ervoor. En als we het organiseren, dan doen we het goed. En anders doen we het niet. En het bestuur is uiteraard niet compleet als er een adequate vertegenwoordiging van de schutterijen zijn. Heel blij met Tim Silkes en de chef van de schutterie en ook van het OLS, zou ik zeggen. Janine als vicevoorzitter van het stichtingsbestuur
Vorige week werd de stichting opgericht. De stichting OLS Heidse 2024. Zo gaan we te rekenen. Heidse met korte E-S-E. Mensen wordt een enorm groot evenement. Het is het grootste vrijwilligersevenement in Nederland en het buiten. Elk jaar opnieuw. Zeker als het om cultuurhistorie gaat. En ik ben ervan overtuigd dat wij allemaal hier in Heidse en in heel Nederland enorm trots zijn dat we dat mogen kunnen organiseren. Maar wij kunnen dat niet alleen. We kunnen er alleen maar een succes van maken als we het samen doen. Samen met de hele gemeenschap Heidse, samen met Leudal en samen met de mensen van Schuttersweer. Want alleen dan kunnen we dan met elkaar een succes van maken. Dankjewel. En Ger, straks in de werkgroep als vrijwilliger, samen de eind begonnen. En kunnen we lang goed zijn. Of dat het schoolfeest was in Heidse, we hebben lang op de kant. Dat is goed voor Heidse, dat is goed voor Leudal. En ook goed voor ons allemaal die wij willen. Dankjewel. Guul Smeets, voorzitter van de stichting die het volgend jaar het OLS gaat organiseren. Voor sommige mensen een bekende, voor andere mensen niet. Je hebt altijd gewerkt als directievoorzitter van de Rabobank. Moet ik even spieken hoor, Peel en Maas en Leudal. Peel, Maas en Leudal. En in juli 2022 heb je afscheid genomen. En toen kan ik me nog herinneren dat ik heb gezegd van nou, ik ga eens eerst op vakantie en daarna ga ik eens kijken wat op mijn pad komt. En dan plotseling kreeg ik een telefoontje van Noet Heidse dat die zoeken een voorzitter van die stichting. En wat was toen de gedachte van u? Ik had ze wel verwacht, die vraag. En waarom had je die vraag al verwacht? Nou, ik woon in Heidse. Ik heb de ruimte en de tijd om met te helpen. Ik ga niet verwachten dat ze mij zo je vragen als voorzitter. Ik moet zeggen, ik vind het een hele eer om dat te mogen gaan doen. Dus daar moest ik wel even over nadenken. En toen heb ik gezegd, als ik in staat ben om een goed bestuur te formeren, dan wil ik het doen. Lukt me dat niet, dan moet je die eer aan mijn zangers gunnen. En toen ben je meteen op zoek gegaan naar nieuwe bestuursleden. Dat zijn 4 bestuursleden geworden. Hoe ziet de agenda er nu uit de komende maanden van de voorzitter? Nou, ik moet zeggen, we hebben eerst even goed moeten nadenken. Een paar nachten moeten slapen. Hè? Van wie ga ik dat aanpakken en wem ga ik vragen? Maar ik ben wel heel blij dat de mensen die ik gevraagd heb, ook spontaan ja hebben gezegd. En ik heb veel vertrouwen in het bestuur wat we hebben kunnen formeren, om er een heel mooi OLS van te maken. Maar nu even... Wie ziet de agenda er de komende tijd doet? Ik denk dat er veel OLS in staat. We hebben veel dingen in de steigers te zetten. Het stichtingsbestuur is nu klaar. De locatie die hebben we. Maar dat betekent wel dat we er ook vergunning voor moeten krijgen. We gaan over de provinciale weg herschieten. Dus daar zal ook de provincie het van moeten vinden. De brandweer, de ambulance, etc. Ik vind het heel erg fijn dat we overeenstemming hebben met de agrariërs in het gebied. Het gaat toch om 55 hectare. Die eerste stappen hebben we gezet. En ik hoop dat zowel de gemeente, de veiligheidsregio en ook de provincie heel positief ons willen ondersteunen. Dat we ook de laatste puntjes op i kunnen zetten en dat we het terrein definitief hebben. Dat is op dit moment wel een belangrijk aandachtspunt. We kunnen ons niet permitteren om in januari nog een ander terrein. Want 55 hectare kunnen we ook in Heidse, daar hebben we geen 2 plekken voor waar dat kan. En het tweede is natuurlijk een goede club formeren. Behalve het bestuur moeten we een 10-tal werkgroepen formeren. Die met elkaar en samen met het bestuur de voorbereiding gaan doen. En daar hebben we heel veel vrijwilligers voor nodig. Dat is wel een aandachtspunt. En daarom heb ik juist ook een oproep gedaan aan heel Heidse, de gemeenschap Heidse, de gemeenschap Leudal, de Schutterswereld, om het samen te organiseren. Het kan alleen maar een succes worden, zo'n groot evenement, als we er gezamenlijk de show op gaan zetten. En dan wordt het een fantastisch OLS, daar hebben we alle vertrouwen in. Nou ja, een van de grote uitdagingen zal natuurlijk zijn, hebben we voldoende vrijwilligers? Ja, dat is zeker de uitdaging. Daar zetten we nog volop in.
En dan zullen we ook de communicatie op inzetten. En het zal veel breder moeten zijn dan alleen Heidse, want dat gaan we niet redden. Ik hoop van ganse harte dat we hier alleen komen in Heidse. Wij doen nadrukkelijk een beroep op hier Leudal. En ik vind ook dat hier Leudal trots mag zijn dat we in Leudal weer een OLS hebben. En ik denk dat we het gezamenlijk doen. En als er gaat overblijft onderaan de streep, kunnen we ook gezamenlijk delen. Dat is ook fijn. En daar kan ook heel Heidse en heel Leudal en de shutterswereld van profiteren. Nou ja, dat laatste is ook belangrijk, dat ze er met z'n allen gaan overhouden. Dat het een soort beloning is voor die organisatie. Ja, maar dat niet alleen. Maar ik denk ook gemeenschapszin. De saamhorigheidsgevoel. Je maakt nieuwe verbindingen. Je leert andere mensen kennen. En samen de showers eronder zetten. Ik denk dat dat hartstikke fijn is. Dat het prachtig is om dat samen te doen. Dat geeft verbroedering. En ik hoop dat de reis naar het OLS toe net zo fijn wordt als het voor zelf. En dat we daarna nog lang kunnen zeggen, in Heidse, dat was een prachtige OLS. En dat hebben we samen gedaan. Ja, want je zag net in de toespraak, realiseerde ik wel, over 9 maanden is het al voor wie. Ja, dus als iedereen zegt het is veel werk, dan zeg ik dat klopt. Maar we kunnen het ook maar één keer doen. En we moeten het één keer te gooi doen. We kunnen het geen jaar uitstellen. We moeten het nu doen. En het grote voordeel is, over 9 maanden weten we waar we het volgende gaan organiseren. En dan drinken wij een pot bier en dan is het achter de rug. En dan gaan wij genieten van nog genieten. En dat is zeker zo mooi. Van de vrije tijd, zullen we zeggen. Van wat dan weer op ons paard komt. En we zijn super trots op de we zijn er nog altijd bij de jeugdtijd, bij de toekomst. Die steken de toekomst voor ons. En niet alleen voor de châterie, maar ook eens goed samenwerken. De voorzitters van de châterie. Tjeu Mertens, penningmeester van het nieuw te vormen stichtingsbestuur wat het OLS in 2024 gaat organiseren. Zonder centjes geen feestje, zeggen ze wel eens. Dat klopt. En we zullen er ook de gemeenschap voor gaan aanspreken. We zullen bedrijven vragen voor subsidie, voor sponsoring. We zullen de overheden gaan voor subsidie. We zullen natuurlijk ook op de evenementen zelf consumpties verkopen en vragen hier en daar. Dus dat zijn de inkomsten. En er staan natuurlijk ook uitgaven tegenover. En dat zijn uitgaven, daar hebben we nog geen zicht op wie dat zal zijn. Dat stichtingsbestuur is ook pas in functie, hè? Dus ja, heel veel praten over getallen heeft weinig zin. Maar zo is een eerste schot voor de boeg voor een begroting. Ik denk dat het een begroting gaat worden die de 1,5 miljoen zal benaderen. Ja. Dat is meer als het afgelopen jaar in Beekdalen, hè? Daar hadden ze het over rond 1 miljoen. Ja, ik heb van de Beekdalen nog niet de actuele cijfers gezien, maar een begroting die zo toch een stuk over het miljoen heen. Nou ja, goed, alles werd duurder, dat weten we. En we willen er ook echt een groot feest van maken. Dus we gaan toch richting 1,5 miljoen denken. Ondanks de perikelen van het vorige OLS, dat 9 schutterieën dat hebben georganiseerd, hadden ze natuurlijk wel het voordeel. 2 ton subsidie van de provincie, €50.000 van Nederweert. De 9 gemeentes hebben ook flink bijgesponsord. Dat is natuurlijk nu niet aan de orde, dat zal minder worden. De subsidies zullen zeker minder zijn als in de afgelopen jaar. En we hopen ook dat dat er geen calamiteiten zullen zijn, zich zullen voordoen, dat we op dat soort subsidies een beroep moeten doen. We hebben een groot team wat voor de sponsoring en voor de inkoop gaat zorgen. En door slim in te kopen en door te zorgen voor sponsoring, maar vooral ook door het evenement goed te organiseren, er goed over na te denken van hoe we dat gaan doen. Denken we dat wel. Het streven is natuurlijk om dat budgetneutraal te doen, maar we hopen daar toch wel een over te gaan gooien. Nu hoeft ze natuurlijk niet altijd het wiel opnieuw uit te vinden. Hè? Je kunt ze ook leren van voorgaande organisaties. Dat gaat nog gebeuren in gesprekken? Ja, dat gaat gebeuren. Er gaat een overdracht plaatsvinden begin oktober van Beekdalen. Er is een draaiboek van de OLS-federatie. En dan we gaan werken, zoals Guul ook uitgelegd, met 10 werkgroepen. Elke werkgroep heeft zijn eigen draaiboek. En de draaiboek, dat is een onderdeel van de overdracht. Dus we hoeven niet alles opnieuw uit te vinden. We moeten het wel natuurlijk toepassen op onze lokale omgeving.
En ja, daar hopen we heel veel steun aan te hebben. En dat helpt dus ook, zeg maar, om een beeldje te krijgen van ja, wat we allemaal gaan doen, waar we allemaal tegenaan zullen lopen, waar we rekening mee moeten houden. Het wordt in ieder geval nog een heel spannend jaar, nou eigenlijk een spannende 9 maanden. Ja, zeker. Maar ook een uitdaging en ook een, je mag dat zeggen, ja, ik kijk er echt naar uit. Ik denk dat het echt het chics gaat worden voor degenen die het organiseren, voor de chaterie natuurlijk en voor de hele gemeenschap. En die gaan we ook nu uit hebben. Andere verenigingen, andere dorpen. En ja, ik hoop dat, ik hoop dat fricties die er eventueel zijn tussen, en competitie tussen gemeentes onderling, dat het aan de kant gezet kunt worden. Dat we alle hulp gaan krijgen die we nodig hebben. En ook in het dorp zelf, dat iedereen zich samenpakt om mee te helpen. En dan gaat het een succes worden. Nou, ik zie nu in ieder geval op ook gezicht een hele blijde glimlach, dus dat moet goed komen. Ik heb er ook alle vertrouwen in dat het goed gaat komen, jawel. Actions